als camping Corin, waar men in de natuur kan ontspannen, waar de wensen van de grootste avonturisten in vervulling komen, waar vriendelijke mensen het rijke aanbod aan u voorstellen. De camping bevindt zich naast de Sochi-rivier aan de weg naar Dreznica, op maar 500 meter afstand van Kobarid. Camping Corin is 9 kilometer van de Italiaanse en 50 kilometer van de Oostenrijkse grens verwijderd. Vanaf Nova Gorica is het 50 kilometer en van de hoofdstad Ljubljana 100 kilometer. In de prachtige omgeving bevinden zich de mooiste plekken van de Sochi-vallei. De Sochi Canyon, watervallen van Kozjak, bekende brug van Napoleon en de gerenoveerde frontlinie uit de Eerste Wereldoorlog. In de camping zijn er douches en wasruimte die ook voor invaliden geschikt zijn. Bent u thuis iets vergeten? Of blijft u wat langer? Op de camping bevindt zich een goed gevulde zaak met onder andere rijk aanbod aan bioproducten. Voor dit avontuur heeft u alleen een handdoek, zwembroek en warme kleding voor en na nodig. Hydrospeed is een van de meest aantrekkelijke adrenalinesporten. In speciale hydrospeedkleding en extra uitrusting met begeleiding vaart u in een bootje de rivier af. Kunt u een geschiktere rivier voor rafting bedenken als de Socha? Rafting is erg een trek en u heeft geen speciale conditie nodig. Het is geschikt voor jong en oud. Hoogtes overwinnen was altijd een uitdaging van de mens. Net zoals alle uitdagingen is deze ook altijd weer opnieuw bereikt. Voor beginners en gevorderden biedt de klimwand op de camping mogelijkheden. Waarschijnlijk hoeven wij niet speciaal aan te geven dat zich in de buurt van Camping Corin vele natuurlijke klimwanden bevinden. Voor grote meesters en beginners zal er vast wel de juiste wand te vinden zijn. Paarden veranderen mensen het leven, geven kinderen zelfvertrouwen, geven volwassenen rust en eventueel verloren hoop terug. Nabijheid, vriendschap en toegedaanheid die we van een paard onvoorwaardelijk krijgen, geeft ons een andere kijk op de wilde, ontembare Socha. Als u in Camping Corin bent, is er bijna geen weg die u niet kan fietsen. Er zijn verschillende bergwegen. U kunt genieten van vele mooie uitzichten van Trenta tot Mostna Sochi. Ongeremde natuur, prachtige rivier en schone lucht betoveren iedereen.
Nog meer krijgt u te zien als u te voet gaat. Bergwandelen heeft hier door vele paden een lange geschiedenis en het hangt van u af welke punten u aandoet. De omgeving van Camping Corinne biedt mogelijkheden voor de beginner, gevorderde en vergevorderde wandelaar. Er zijn hier veel bospaden of u doet verschillende dorpjes boven de vallei aan. De meer gevorderden kunnen toeren maken naar het Kerngebergte, Matayur en Stol. In de bergen bevinden zich voldoende berghutten waar men zich op kan frissen of onderdak krijgt in het geval van slecht weer. Op onze camping zult u een idyllische ruimte vinden om uw tent op te zetten. De camping is gescheiden voor grotere groepen en families. Binnenkort komen er nog bungalows. Bent u met de caravan, dan heeft u in Camping Corinne een veilig heenkomen. Iedereen met een CCI-kaart, gidsen, stamgasten en mensen die langer blijven, genieten een korting. Ook is er altijd wel een barbecue. Jeu de bol is in Camping Corinne ook mogelijk. Een van werelds oudste sporten kan hier gespeeld worden op een speciaal hiervoor ingerichte plaats. Speelt u volgens de regels in een team of in een paar, het maakt niet uit. Beachvolley is altijd een spel vol actie. De fantasie van uw kinderen krijgt op de speelplaats van Camping Corinne vleugels. Wetend dat uw kinderen veilig zijn, zult u ook beter kunnen genieten. Gaat het om cosmetische redenen of ontspanning? Sauna en massage zijn na het sporten ideaal om je zonder gespannen en pijnlijke spieren in rustige slaap te brengen. De rivieren in de omgeving staan om hun zuiverheid bekend. Daarom verrast het ons niet dat sportvisserij hier zich goed ontwikkeld heeft. Het is een perfecte vissersomgeving waar de bekende sojaforel en het subtype lipan zwemmen. Uit de hoogte kun je alles zien. Daarom nodigen we u uit om te zweven boven Kobarid. Zoals ze zo vriendelijk kunnen vertellen in Camping Corinne, kunnen zweefvliegers en parapenters kiezen uit 3 startplaatsen: Cook, Stol en Planica. Kobarid heeft de beste omstandigheden hiervoor in Slovenië. De oase waar men zich één met de natuur voelt, heeft een naam: Camping Corinne.